Geen levenslange gevangenisstraf meer voor de moordenaar van Johan Quist. In hoger beroep is het 30 jaar cel geworden met TBS. En juist met die verplichte TBS-behandeling is het Openbaar Ministerie heel tevreden. En verder in het Zeeuwse nieuws. Minder PFAS in de Westerschelde. En irritatie over uitbreidingsplannen. Goedenavond. Naar eigen zeggen was het om zijn wapen te testen. De brute moord die de 40-jarige man uit Oud-Alblas pleegde op de Vlissingse schoenmaker Johan Quist. Vandaag kreeg hij voor deze en nog 2 andere moorden in hoger beroep zijn straf te horen. Verslaggever Rick Bolt praat ons zo meteen bij, maar eerst terug naar 2 jaar geleden. Op 4 mei 2022 vond de politie Johan Quist in zijn schoenenwinkel in Vlissingen. Hij was doodgeschoten. Al snel kwam er een verdachte in beeld, maar de politie vond die man pas toen hij 2 dagen later in koele bloeden om zich heen had geschoten op een zorgboerderij in Alblasserdam. Daarbij kwamen 2 vrouwen om het leven en raakten 2 personen gewond. Tijdens de behandeling van het hoger beroep waarschuwden deskundigen van het Pieter Baan Centrum voor de man en noemden hem gevaarlijk. Zowel het OM als de advocaat van de man wilden dat hij een TBS-behandeling kreeg, maar zij verschilden van mening over de gevangenisstraf die daaraan vooraf moest gaan. Het OM eiste 30 jaar en TBS om recht te doen aan het leed van de nabestaanden. De advocaat pleitte voor een zo kort mogelijke straf, zodat de behandeling zo snel mogelijk kon beginnen. Verslaggever Rick Bolt is hier. Jij hebt dat hoger beroep gevolgd. 30 jaar cel, waarom is daar nu dan toch voor gekozen? De man is eerder door de rechtbank veroordeeld tot levenslang. Het Hof oordeelt nu dat de man verminderd toerekeningsvatbaar is in plaats van licht verminderd toerekeningsvatbaar. En daarom is die levenslange straf niet meer op zijn plaats. Wel gaat het Hof voor de maximale tijdelijke gevangenisstraf, die 30 jaar dus. En op die manier wil ook het Hof zoveel mogelijk recht doen aan het leed van de nabestaanden. Er is natuurlijk over veel gesproken, ook over de verdachte. Wat is er verder over hem gezegd nog? Ja, volgens hem zag hij Johan Quist niet meer als een mens, maar als een object, enkel om zijn wapen te testen. En ze vinden zijn daden dan ook zo gruwelijk dat eigenlijk die genoegdoening voorop moet staan. De voorzitter van het Hof zei daarover: u heeft niet alleen deze mensen, u heeft eigenlijk heel de maatschappij diep geschokt met uw daden. Ja, toch nog iets opvallends, hè? Want er wordt dan nu gezegd hij heeft TBS nodig. Maar deskundigen hebben gezegd dat dat in zijn geval juist zinloos zou zijn. Hoe zit dat dan? Ja, ze zeggen eigenlijk dat die TBS-behandeling geen genezing zal brengen. De man is eigenlijk, hij kan niet genezen. Zijn fundament was al kapot volgens de deskundigen. De TBS-behandeling is er eigenlijk voor bedoeld om zoveel mogelijk de kans op herhaling zo klein mogelijk te maken. Ook als die vastzit in de gevangenis. Want volgens die deskundigen is die kans gewoon zo groot dat die TBS-behandeling nodig is. En daarom hebben ze dat gedaan. Ja, het ging natuurlijk om 3 verschillende moorden, waarvan 1 Zeeuwse, die van Johan Quist. Zijn familie, heeft die nog iets gezegd? Nee, de familie van Johan Quist heeft deze zaak eigenlijk een beetje op een afstandje gevolgd. Ze hebben ook ervoor gekozen om geen gebruik te maken van hun spreekrecht bijvoorbeeld tijdens het hoger beroep. Ze zeggen, ja, na het afronden van de zaak bij de rechtbank hebben we ervoor gekozen om dit zoveel mogelijk af te sluiten. En ze willen dit dus ook laten rusten en zoveel mogelijk met rust gelaten worden. Rick, dankjewel. Er zitten minder PFAS in de Westerschelde dan een paar jaar geleden. Dat concluderen wetenschappers na onderzoek. Toch zitten er nog altijd meer schadelijke stoffen in dan in andere Nederlandse wateren. En daarnaast is er volgens die wetenschappers meer onderzoek nodig naar de effecten van PFAS op de gezondheid van vissen en zeehonden. In het hele land gaan volgende week de apotheken dicht. Het personeel gaat opnieuw staken. Ondanks eerdere acties en onderhandelingen is er nog steeds geen akkoord over betere lonen en werkomstandigheden. Net als tijdens eerdere stakingen worden spoedgevallen wel gewoon geholpen. Een bijzondere bezorging vandaag bij het Bevrijdingsmuseum in Nieuwdorp. Er werd een bunker van 40.000 kilo afgeleverd. De zogenaamde Tobruk-bunker. Hij komt uit Leeuwarden en werd daar tijdens de Tweede Wereldoorlog door de Duitsers gebruikt om het vliegveld te verdedigen. Het is een authentieke bunker die dus echt door de Duitsers gebouwd is. En het is heel mooi dat je aan de hand van dat soort authentieke exemplaren het verhaal van de Tweede Wereldoorlog hier in het Bevrijdingspark kunt beleven. De bunker staat hier nog op zijn tijdelijke plek. In het voorjaar moet die Tobruk-bunker op zijn definitieve plaats komen. Dat is hier op het landingsstrand van het museum.
Een opslagloods, huisvesting voor arbeidsmigranten en een bedrijfswoning. Fruitbedrijf Van Damme heeft grote plannen om uit te breiden bij Nisse. Maar omwonenden en natuurorganisaties zien dat helemaal niet zitten. Het leeft echt bij de inwoners. En men vraagt zich echt af, waarom moet dit? Zeg maar, waarom moet dit in Nisse? Fruitbedrijf Van Damme zit al decennia lang aan de rand van Nisse en op een locatie even verderop aan de Zuidweg in Seer-Abskerke. Het bedrijf wil nu alle activiteit concentreren rond Nisse. Er komt een bedrijfswoning en er komt een loods voor materiaalopslag en machineopslag. En er komt huisvesting voor arbeidsmigranten. Die arbeidsmigranten wonen nu nog in staakervens op het terrein in Seer-Abskerke. Daar staan ook nog een aantal loodsen. Om de nieuwbouw mogelijk te maken worden de bouwrechten van dat terrein verplaatst naar een kavel aan de Drieweg in Nisse, waar op dit moment nog perenbomen staan. De bomen die hier staan, een gedeelte wordt daarvan gerooid. En daar komt de bebouwing voor terug. Natuurorganisaties en dorpsbewoners vinden het plan niet passen binnen het dorp, dat bekend staat om zijn natuur en kenmerkende fruitbomen. En ze vrezen dat andere bedrijven een voorbeeld gaan nemen aan deze plannen. We hebben een prachtig landschap om ons heen. Heel veel toeristen genieten van ons landschap. En we zijn gewoon bang dat als er nog zo'n groot iets gebouwd gaat worden, ja, dat dan eigenlijk zoiets, dat de mensen zoiets hebben van, nou ja, dan bouw het dan maar bijna vol. Ja, en dan denk je van, waar rij ik hier eigenlijk doorheen? Is het een industriegebied of is het een klein mooi dorp wat hier staat? Ook zijn dorpsbewoners bang voor toenemende verkeersdrukte bij het dorp. Daarom zijn de tegenstanders van mening dat de locatie aan de Drieweg niet de juiste is. Ik denk dat dit bedrijvencomplex gewoon op een industriegebied hoort. En ik denk dat daar ook veel meer faciliteiten zijn om zo'n groot iets neer te zetten. Hebben jullie die mogelijkheid ook onderzocht? Er is wel naar gekeken. Alleen elk bedrijf wil het liefst zijn bedrijfsactiviteiten zo dicht mogelijk bij elkaar hebben. En waar het nu om gaat is dat het niet een nieuw kavel wordt. Hè, maar er is een oud kavel wat al in de polder ligt, wat eigenlijk alleen verschoven wordt. Dus in die zin kan dat prima. Het dorp en natuurorganisaties hebben 70 brieven ingediend bij de gemeente en zijn een petitie gestart tegen de nieuwbouw. Die petitie is inmiddels al meer dan 1000 keer ondertekend. Ook door grote organisaties, zoals de natuurmonumenten. Maar ook dus door inwoners die zeggen van ja, sorry, maar we zijn het hier niet mee eens. Het is ook logisch dat als er ergens een ontwikkeling is, dat mensen daar iets over gaan vinden. Dat is ook prima. Vindt het bedrijf ook prima. En ja, we moeten gewoon de procedure doorlopen. De gemeente Borselen laat weten dat er nog een besluit moet worden genomen en dat de ingediende zienswijzen van de tegenstanders daarbij worden meegenomen. Straks in deze uitzending wat te doen tegen de winterdip. Maar eerst ander nieuws van vandaag. De rechtbank in Middelburg veroordeelde vandaag 7 mannen die geprobeerd hebben om cocaïne van een schip te halen in de haven van Vlissingen-Oost. De mannen kregen straffen variërend van 240 uur werkstraf tot 30 maanden celstraf. De drugs werden nooit aangetroffen, maar de rechtbank vindt dat er genoeg bewijs is om aan te nemen dat de mannen het doel hadden om die drugs van het schip te halen. Ondanks een waarschuwing is Ricardo blijven rijden in zijn auto met kerstverlichting en dus is hij op de bon geslingerd. Volgens hemzelf deed hij niks verkeerd en stond zijn auto stil, maar de politie dacht daar anders over. De boete bedraagt €180. Maar Ricardo gaat bezwaar maken. Wel heeft hij inmiddels een plek gevonden om zijn auto voorlopig neer te zetten. Tot na de feestdagen staat zijn rijdende kerstboom nu in de showroom van een garage in Kamperland. En als we het toch over kerstlichtjes hebben, het zijn de donkere dagen van december, maar dit jaar zijn ze wel extra donker. Al dagen op rij heeft de zon zo goed als niet geschenen en de laatste keer dat dat zo lang duurde is bijna 32 jaar geleden. Nou, voor mij hoeft het zo niet. Nee. Buitenland, leuk. Ik was in Colombia en daar was het heerlijk weer. Dus als je dan terugkomt en je denkt, oké, ik heb in de afgelopen week nog geen zon gezien. Nee, dus dat is heel jammer. Ook vandaag weer een grijze dag en je zou denken een ticket naar de zon doet wonderen. Maar er zijn meer manieren om onder je winterdip uit te komen. Ook is het goed om je te concentreren op de leuke dingen die er zijn. Het is niet de hele dag is somber en naar. Klein, maar fijn. Dat is eigenlijk het verhaal. Vitamine D of multivitamine, werkt ook goed. En mensen hebben ook de neiging in deze periode, als ze wat somberder zijn, om meer te gaan eten.
En meestal niet het goede eten. De zak chips op de bank en ja, dat werkt natuurlijk ook niet mee. Dat is ook niet goed. Ik heb zelf een daglamp, dus dat is met een bepaalde licht zeg maar, die je voor je kan zetten en daar een half uurtje voor gaat zitten 's ochtends. En daar drink ik mijn koffie bij en dan denk ik, het zonnetje schijnt en dan gaan we de dag in. Maar als zo'n reis blijft, bledden. Ja. Ja. Ja, prachtig hè, dat ochtendrood. Maar daarna werd het al vrij snel bewolkt en stond er een matige wind. 9 à 10 graden werd het vandaag. Morgen dan zijn er perioden met regen en staat er best wel een pittig windje. 5 tot 7 met kans op windstoten. En donderdag wordt het eigenlijk niet veel beter. Op onze site ondertussen aandacht voor de verkiezing voor het woord van het jaar. Welk woord uit het Zeeuwse nieuws is het beste blijven hangen of vat het afgelopen jaar het beste samen? Vorig jaar was dat verrompotisering. Dit jaar zijn de kanshebbers onder meer de boombandensnijder, de terugkeerkat en natuurlijk de treinproef. Nou, stemmen kan tot en met volgende week maandag via onze app en omroepzeeland.nl. Tot zover. Zeeland nu dan voor vandaag hier op tv. Ik wens u voor nu nog een heel fijne dinsdagavond.